Orpheus was de zoon van de nymf Calliope en de zoon van een koning van Thracië. Orpheus was dichter en zanger. Niet zomaar een zanger. Hij maakte de prachtigste liederen, zong alsof hij het hart op zijn tong droeg. En als hij zong, dan was het alsof de hele natuur meehoorde naar zijn lied. Mensen schaarden zich stil rondom zijn lied. Maar niet alleen maar de mensen, ook de dieren, de vogels, nee. Zelfs de rotsen en de bomen kwamen dichterbij om het lied te horen en het klankspel van de lier te horen van Orpheus. Want Orpheus was meesterzanger. En zo werd hij natuurlijk bij elke bruiloft en elk feest in heel Griekenland uitgenodigd om zijn meesterzang te laten horen. En zoals Orpheus zang, zo danste Eurydice. Eurydice. Hij kende haar nog niet, toen nog niet. Maar elke keer als hij zijn lied inzette, begon zij met haar dans. En het leek wel alsof haar dans en zijn lied elkander in elkander weefden, elkander vervoerden. Alsof zij elkander tot een extra hoog niveau brachten. En zij danste haar zang, hij speelde haar lied en zo ging dat maar. En ja, het een kwam het ander. Het bleek niet bij een dansje of een liedje. Na afloop moest er nog wat nagepraat worden. En de Griekse wijn die vloeide en de harten van de beiden openden zich. Lied en dans vloeiden ineen, zoals de harten van Orpheus en Eurydice zich in één vloeiden. En als zij in elkanders ogen keken, was er geen ruimte, maar was er slechts rechtstreeks contact. En daarom trouwden ze met elkaar. Ze hadden er echt zin in. Het zou een trouwfeest worden van het soort waar echt iedereen werd uitgenodigd. Het moest echt zo'n feest worden wat zelfs in de Griekse mythen terecht zou komen. Zo'n feest. Nou, de kentaurs werden uitgenodigd. De faunen en de nymfjes van het woud werden uitgenodigd. De goden zelfs. En het werd één groot feest. Een bacchanaal zou je kunnen zeggen. En oh, wat waren ze gelukkig met elkaar. Zij tweeën zaten heerlijk naast elkaar. En ja, zoals het gaat, als je kentaurs en faunen aan de drank zet, wordt het feest al gauw een wilde boel. De faunen gaan achter de nymfjes aan, de kentauren proberen dat ook, maar met hun grote hoeven slaan ze heen en weer. En het was een grote wamboel. En voordat je het wist, was Orpheus ergens aan het praten met een goede vriend van hem. En Eurydice, ja, die daarnet nog leuk had zitten praten met een leuke vriendin, was even alleen. En de faun Aristaios zag zijn kans. Want de hele avond had hij al met lonkende, begeerige ogen gekeken naar die pracht van een vrouw. En zei: Eurydice, ik heb je een gunst te vragen. En het is best wel een beetje een geheim. Dus als je heel eventjes maar met mij mee wou komen, dan kan ik je vertellen wat het is. En Eurydice, zo argeloos als ze was, ja, is goed, ik ga wel even mee. En zij vertrokken in het struikgewas. En de faun Aristaios greep zijn kans. En Eurydice had zoiets: blijf af, laat me met rust. Maar zijn grijpgrage handen en zijn begerige ogen kleefden zich vast aan Eurydice. En voordat ze het wist, zat ze in een wilde vaart, in een wilde vlucht van het feest af. Nee, niet doen. Blijf van me weg. Oh, dit is mijn favoriete spel, dacht Aristaios. Zo ga ik ook altijd achter de nymfjes aan. Nou, vlucht jij maar. Ik kom wel naar achter je toe. En zo was het. Een vlucht door de wouden en zij keek elke keer maar achterom en zag niet de adder
in het veld. Trapte op de slang. En de slang beet in haar hiel. En zij zeeg neer op de grond. En Aristaios. Kom. Wij faunen hebben ook onze gevoelens, maar het was maar een spelletje. En het gif stroomde door de aderen van Eurydice dichter en dichter naar haar levensader toe. Orpheus werd gealarmeerd. Wat is dat met de vrouwen nou? Hij stormde naar Eurydice toe. Legde zich naast haar neer. En zag hoe het gif meester van haar nam. Zag hoe het leven uit haar vloot en kon het niet begrijpen. Zag hoe zij haar laatste levensadem uitblies en wou de adem terugblazen, terugduwen, de ziel terugduwen in het leven. Maar dat is iets wat een mens niet mag en kan. En Eurydice ging dood. Orpheus wist niet meer wat hij met zijn leven aan moest. Hij doolde eenzaam door de velden. En alles wat hij dacht was... Eurydice. Dit had niet mogen zijn. Eurydice. Ik versmaad de wil van de goden. Dit is niet wat kan en mag. Dit lot mag Eurydice niet ondergaan. En hij vond de ingang naar de onderwereld. Hij liep met zijn harp, zijn lier, naar een donkere grot en daalde af, dieper en dieper daalde Orpheus af en speelde zijn lied en wist dat er maar één kans was om zijn vrouw terug te winnen. En dat was de hart te doen smelten van de god en de godin van de onderwereld zelf. En zo speelde hij. En speelde hij. En ging verder en verder. Duisternis alom. Tot hij in de onderwereld. De wereld van Hades en Persephone was. En zag daar Charon klaarstaan om hem over te steken over de doodsrivier de Styx. En Charon hoefde geen obol. Hij liet hem, pardon, meevaren over de Styx. Hij kwam bij Kerberos, de driekoppige hond. En die was een schoothondje onder de tonen van zijn klanken. En Orpheus speelde verder. Alle getormenteerde zielen van de onder.